was geestelijk ernstig gehandicapt, psychisch. Maar ja, ik heb dat altijd gewoon van jongens vanuit mijn puberteit eigenlijk al, was het al zo van, ik voetbalde altijd, ik tenniste altijd, vrienden kwamen hier voorbij, maar die vrienden van mij die konden hier niet naar binnen komen, want dan was het feest. En dat begon eigenlijk al in mijn puberteit, begon dat eigenlijk al. En ik ben op mijn 19 ben ik het huis uitgegaan. En toen ben ik haar tegengekomen. Dan heb ik 7 jaar in Eindhoven gewoond. En toen ik met haar was, toen kenden wij elkaar al een tijdje, een jaartje. En toen kwamen wij voor de eerste keer hier. En ja, vertel. Ik vroeg, moeten we niet eens een keertje kennis gaan maken bij je ouders? Ja. Had ik niet zoveel zin in. Nou ja, goed, oké. En toen kwamen we hier aan en dat was gewoon een vrieskist. Zo ernstig. Dat ging zo geforceerd. En toen zei ik tussendoor. Want zij komt uit het noorden. En toen zei hij van... Zijn gewoon niet blij dat je komt na al die tijd. Tijdens een gesprek, toen zei hij van... dat is maar afwachten of jij hier in Nederweert gaat aarden. Nou, hij zei letterlijk... Dat was de eerste... Jij zult nooit hier gaan aarden. Ja, dat is wat hij zei. En later dacht ik van, zeker niet als het aan hem ligt dan. Maar dat niet was het wetende eerste contact. Dat dus, hij er werk van ging maken. Om het af te stoten. En dus is hij zijn hele leven lang mee bezig geweest. En dat is ook in de computer, al die verhalen. En, kinderen ook. Heel ernstig. En mijn kinderen, ik heb 2 dochters, die hebben hun helemaal niet gekend eigenlijk. Nee. Vanaf hun geboren. Het kind werd geboren van ons, de eerste dochter. En toen was het hij heeft altijd getennist. En toen kwamen ze naar hem toe. Hij was best op tennisgebied. Want die broer van mij heeft ook altijd op vrij redelijk niveau getennist altijd. In de tijd van Paul Haarhuis. Jacco Elting, ik weet niet of je die allemaal kent. Ja. Dus hij was eigenlijk een beetje ook de oogappel in het gezin bij ons thuis. En ik heb een geestelijk gehandicapte zuster. Die heeft een stuipligging gehad. Dus die is een beetje beperkt. Maar die broer van mij is 6 jaar jonger als ik. Dus die zat net in de periode dat zij anorexia kreeg, woonde hij thuis. Dus voor hem is dat een beetje, die zat daar middenin in dat gevecht van anorexia. Want dat was iedere dag was het feest. Dus van die kant bekijken is het natuurlijk ook wel zo. Die broer van mij, die heeft daar middenin gezeten. En ik ging met mijn 19 het huis uit. En hij was op dat moment 12, 13. Dus dat is ook heftig natuurlijk. Maar zij kwam eigenlijk voor u precies op tijd dan? Maar ja, inderdaad. Eigenlijk wel, ja. Eigenlijk wel, ja. Kwam goed uit. Ja, eigenlijk wel. Ja. Maar er is wel hard overgebleven, ja. En dan sta je met een heel dubbel gevoel in deze deze woonkamer. Ja, dan sta je met een dubbel gevoel in deze woonkamer. Dus u zult niet met heel veel spijt de deur dadelijk voor de laatste keer achter u dicht trekken? Ja, precies. Ja, absoluut. Mooie afsluiting. Ja, hij heeft bepaalde zaken gewoon ook niet geregeld, want dit huis ook, dan denk ik van want ik had altijd al gedacht van hij gaat me onterven. Het gaat mij op zich niet om het geld natuurlijk, maar ik vind wel, als er geld is, dan moet dat gewoon netjes verdeeld worden. En iedereen in een gezin heeft van alles, dat werkt gewoon zo. Maar ik vind wel dat die zaken goed geregeld moeten worden. En dat je toch respectvol met elkaar moet blijven omgaan. Nou, dat heb ik met mijn broer nou ook, maar dat blijkt toch niet te kunnen. Blijkt toch niet te kunnen. Want ik zeg iedere keer van, het is goed zo, ik hoef helemaal geen contact. Want hij heeft de laatste 20 jaar was het al zo dat wij aanvoelden dat ze eigenlijk geen contact wilden. Nou, dat is dat prima. Dan leg ik me dan ook bij neer en dan geef ik dat plaats. En dat heeft hij uiteindelijk ook bevestigd. En toen heb jij erbij neergelegd, dan hoef de gesprekken die hij met mij had, dat was geen meerwaarde voor hem. En de gesprekken met die geestelijk gehandicapte zuster die ik heb, daar had hij ook maar u heeft wel contact met uw zuster? Met mijn zuster heb ik contact. Ja, gelukkig wel. Ja, dat vind ik ook heel belangrijk, dat ik dat moet blijven doen. En ze woont in de buurt?
Ze woont hier Hier vlakbij. een paar straten verder. Ja. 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 We zorgen zo goed mogelijk voor haar. Dus Er zijn lichtpuntjes. Ja. Dat vindt hij op soms dit wel moment een tijd, nog niet maar hoor. wij Op vinden dit, het, moment, op dit moment is het nog eigenlijk meer verwerking bij mij. Ja. Eigenlijk, met heel veel dingen. ja. Ja, omdat je er continu nu mee geconfronteerd wordt. Ja, je wordt wordt weer. continu, want dat laat je op dit moment niet los, nee. En ook al het werk wat je hebt, ja, ik moet alles alleen doen nou. En die zuster van mij, ja, daar kan ik dus... Niet ja, heel veel laten doen. nee, dat Nee. gaat bijna niet. Dus ik sta daar gewoon eigenlijk helemaal alleen voor. Maar ja, als jij alleen in een gezin bent, dan kan Dan dat. weet je niet beter. Weet je ook Maar niet wat, beter. wat fijn dat u elkaar heeft. Dan. Ja, jawel hoor. Ja, absoluut. Absoluut. Ja, zij steunt me wel heel goed hoor. Ja, hè? Want nou moeten er heel veel dingen moeten er geregeld worden. Ook juridisch allemaal, want dat is allemaal gewoon niet goed geregeld. Want al het vermogen gaat gewoon allemaal naar mijn moeder toe, naar de langstlevende. En dat had hij beter moeten regelen, want nou is het zo, nou breng je het het allemaal naar het verpleeghuis toe. Dat noemen ze dan de bijdrage. Ik weet het niet eens meer. Ja, Eigen bijdrage, ja. volgens Ja. de bewindvoerder valt Nou, het dat weer gaat een beetje allemaal mee. daar Maar naartoe. Ja, daar vallen continu allemaal die brieven regelmatig. Jaren krijg je die brieven in de bus geduwd, de erfplanners en het erfrecht en Ja. dat weet je wel. Hè? Ja, ik krijg ze ook wel eens. Ja, precies. Geen idee hoe ze aan je adres komen. Nee, maar, Maar ja, nou weet ik wel, want de buurman heb ik regelmatig mee dat het gepraat, belangrijk is. dat het heel belangrijk is. Want nou gaat het gewoon, als mijn moeder nog 20 jaar of nog 10 jaar leeft, ze is nu 83, en ze hebben haar laatst lichamelijk getest, en ze heeft het lichaam van een 20er, dus geestelijk niet. Ja, daarom. echt. Dus Ze dan heeft leeft ze nog 10 jaar, en dan praat je over, dan praat je bijna over 150.000 euro wat naar het verpleeghuis gaat. Waar hij zijn hele leven lang voor gewerkt heeft. En dat is dan, dat gaat allemaal een rook op. En dat vind ik dan ook wel zonde. Dus heel belangrijk om te plannen. Ja. Maar ja, Is eigenlijk maar ja, wel dat is zo. ook het punt. Dat doe je ook nooit hè, van tevoren. Want als je van tevoren gaat plannen in de familie en je gaat erover praten, dan is het al zo van, oh, hij is ook het geld uit. Ja. Zo denken mensen dan. Ja, zo komt dat over, ja. Zo komt het dan over. Mensen denken vaak wat ze willen denken. Ja, Ja, eigenlijk, dat klopt. Eigen wereldje, dat klopt wel. Maar dat zijn we allemaal. nou ja, we hebben het toch wel eens aangekaart. Hè? Omdat bij ons, in onze familie was dat allemaal keurig geregeld. Langzamerhand van tevoren al. Ja, bij jullie hebben ze het heel goed Ja. geregeld. Ja, Maar ik neem aan dat bij u in de familie het contact onderling beter was dan. Ja, wel beter. Ja, Dan veel is het ook beter. makkelijker om met elkaar om Ja, de tafel absoluut, te gaan absoluut. zitten. Absoluut, absoluut. Ja, daar hebben ze ook twee bewindvoerders. Of Twee in ieder bewind geval van twee twee verschillende bewindvoerders. familiekanten. Dus dat je geen discussies over geld kunt krijgen. Dat is daar allemaal netjes geregeld. Ja, dat is bij ons niet gebeurd. Dus dat is heel belangrijk om dat allemaal goed te regelen. Mm. Maar wat ook belangrijk is dat u in al die jaren een klankbord heeft gehad. In de vorm van uw wederhelft. U bent getrouwd. Ja, dat wel. Jawel. Dus Dat dat wel. je, hè, want anders dan... Dan is het veel erger. Daarom heb ik het ook een plaats gegeven, hoor. Want de klankbord was dat zij gevoelsmatig voelde dat er iets niet klopte bij ons in de familie, gevoelsmatig. Ik heb dat ook een plaats moeten geven, want mijn kinderen die moeten ook verder. Hè? Op het moment dat ze geboren werden is het afgestoten door mijn vader en moeder. Hè? Dus geef je de plaats. En zij was heel blij dat het voorbij was. Was er heel blij mee. Het was, Heel blij, want het was een opluchting. Het hing altijd als een donkere wolk boven, Ja. boven uw gezin natuurlijk. Ja, Het precies. was op een gegeven moment zo slecht voor de kinderen dat we gewoon blij waren dat Ja. het af was. Ze Hoewel leven- we er niet mee gestopt zijn. Dat zijn jouw. Nee, die zijn ermee Dat gestopt. moet je er wel bij vertellen. Nee, dat klopt. Maar ja, ze leefden gewoon continu in een negatieve spiraal. En Ja. en negatief praten over andere mensen, wat die dan deden. Het was nooit positief. Dag en nacht En over dan hoe dag slecht en iedereen nacht, was. hoe slecht mensen waren. En Maar daarom was zij gezelligheid, ook zo nee. blij dat het klaar was. Ja. Want ja, Kunt u zich nog een tijd herinneren waarin het wel leuk was in huis?
Ja, tot Toen je jong was toch wel? toen ik jong was wel. Ja. Ja, daar heb ik gevoelsmatig dat gevoel niet zo sterk gehad, nee. Ja, je voelde natuurlijk wel dat het niet helemaal florisant was. Want mijn moeder was zo ernstig psychisch. Ja, hij had op het eind, want dat komt allemaal tevoorschijn als je het huis gaat opruimen. Zo'n stapel briefjes. En mijn moeder was analfabetisch eigenlijk, ze kon niet goed schrijven. En dat was allemaal korte woordjes met streepjes ertussen. En ja, het meeste wat erin stond was altijd hetzelfde. Klootzak, boerenlul, en ik heb niks aan jou. En jij regelt de zaken niet en zulke dingen. Maar dat deed hij dus wel. Want hij was continu met mijn moeder bezig. Constant was hij alles Constant voor was haar hij aan het mee regelen. Ja, constant. Maar dat was... Maar ja, Dat was de taal, hoe dat hun communiceerden. En toen ik thuis woonde, toen hing die hele keuken hier, die hing helemaal vol met briefjes. Van hoe zij zich iedere dag voelden.